We zijn aangekomen in Cousinekar. En er is iets heel bijzonders aan deze keer, namelijk, je ziet het, het is licht. Het is nog nooit gebeurd in al die jaren. We zijn altijd aangekomen in het donker. 's Avonds laat, gaan we om 7 uur 's ochtends weg. Komen 7 uur 's avonds minstens aan. Eén keer was het helemaal bont. Dus we zijn van Razgir met de trein teruggegaan naar Varanasi. Daar de nachttrein gepakt naar Gorakhpur. Daar een taxi gepakt hier naartoe. Maar dat komt allemaal omdat er een brug er niet was over de rivier de Ganges bij Patna. En daarna was hij er voor een klein beetje. En nu is hij er iets meer. En toch hebben we er over een maand geleden hebben we er 12 uur over gedaan. Nu was de rit naar Sarnath, naar Bodhnath. Normaal gesproken 7 uur, daar hebben we het nu 12 uur over gedaan. Normaal doen we over deze rit 12 uur. Dus ik hield mijn hart vast van hoe gaat dat dan. Maar 6, 7 uurtjes en we zijn er. Dus ik heb een half dagprogramma extra te vullen. Dat gaat wel lukken. We gaan eerst eens eventjes een straattentje opzoeken waar we lekker kunnen eten. En daarna dan gaan we het park in voor een lezing, meditatie. Even rondkijken daar ook. Eén iemand is wat zieker. Die heeft een zeer slechte nacht gehad. Gelukkig heeft ze het helemaal droog gehouden. In de bus, in tegenstelling van de afgelopen nacht. Dus die ligt lekker op bed met ORS en alles. En dit is de rest van de groep. Eén iemand is overigens naar huis toe, dat heb ik nog helemaal niet verteld. Persoonlijke omstandigheden noopten hem ertoe om naar huis te gaan. Dat was ook weer een hele toestand, want het was het einde van de Comella, dus alle vluchten die waren overboekt. Allemaal een beetje vervelend. Maar uiteindelijk is hij dus in Nederland nu. Als je kijkt, ik ga je naam niet noemen, dat is niet leuk, maar het gaat je goed. Wij zijn in Cousinekar en we gaan lekker eten. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Evam me sutam ekam samayam bhagava varanasiyam viharati isipatane migadaye tatra ko bhagava panchavaggiye bhikkhu amantesi dve me bhikkhave anta pabjitena na sevitabba yuchayam kamesu kamasu kallikanu yogo hino gammo potujjaniko anariyo anatta sanhito yochayam atta kilamatanu yogo dukkho anariyo anatta sanhito ete te bhikkave
උභෝ අන්තේ අනුපගම්ම මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධා චක්කුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති කතමාච සාභික්ඛවේ මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධා චක්කුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති අයමේව අරියෝ අට්ඨංගිකෝ මග්ගෝ සීයතිදං සම්මාදිට්ඨි සම්මා සංකප්පෝ සම්මා වාචා සම්මා කම්මන්තෝ සම්මා ආජීවෝ සම්මා වායාමෝ සම්මා සති සම්මා සමාධි අයං කෝ සාභික්ඛවේ මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධා චක්කුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය